40 per uur. En dan voor je rennen denk je, ik kom niet vooruit. Maar dit is maar gewoon je proces. Echt veel te defensief gekoerst en ook andere atleten die me dan inhaalden, dacht ik van wacht maar, ik haal je nog wel in. Oh ja. Laat maar gaan. Maar ja, de moeilijkheid zit echt wel een beetje in de eerste 100 kilometer van het parcours. Met ook de meeste hoogtemeters en ook de meeste wind tegen. En ik heb nu dus al 2 keer gehad dat ik daar niet heel hard heb zitten duwen. En dan dacht van dan fiets ik wel bij in de laatste 2,5 uur. En dat lukte dan niet goed genoeg. Dus ik zit toch net iets te moe of net iets niet in staat genoeg om af te zien, zeg maar, om dan dat wattage nog wat bij te krikken in die laatste uren. Waarbij ik ook denk dat ik nog steeds wel veel te winnen heb qua fuel strategy, zeg maar. Vorig jaar heb ik ook niet super veel carbs genomen, zeg maar, waar ik nu wel echt veel mee bezig ben. Dus ja, ik denk dat ik nu echt wel wat meer overschot ga houden. Dus ik denk dat ik wat aanvallender ga koersen vanaf het begin. Klimmetjes wat meer wattage gaan duwen. En dan gaan we zien of ik een stuk ga met lopen, maar ik verwacht het niet. Ik denk dat ik eerder te bang ben om een stuk te gaan dan dat ik daadwerkelijk een stuk kan gaan. Ja. Dus ja, ik heb gewoon voor elk onderdeel heb ik wel een soort tijd in mijn hoofd. En als het allemaal heel goed bij elkaar komt, dan zit je tussen 9 en 9 uur en een kwartier. En dan zit je altijd gewoon hoog in de age group categorieën. Ik denk vorig jaar was die natte winnaar van 8,48 of zo. Dat was wel echt 8,50, 8,52 of zo. Dat was wel echt extreem goed. Ik weet nog wel dat die mensen van fietsen aan voorbij kwam, dat ik dacht van, is dit een pro die ik heb ingehaald met zwemmen of zo? Want die fietsen zo hard, ik dacht van, laat maar gaan. Maar dat was gewoon een beetje. Nee. Zet hem los op. Oh zo. Ik heb van die bandjes. Dus ik heb hier denk ik alleen maar wedstrijden mee gereden en wat ritjes. Dus die zijn 400-500 kilometer erop. En ik ga dinsdag naar Lanzarote. En dan heb ik nog 1,5 week voor de race. Zeg je, leg er dan wat anders op of trek hem gewoon er doorheen? Dat ziet er zeker niet slecht uit. Ik zie geen rare dingen in ieder geval, dus... Nee, maar dus gewoon volgende week op trainen en dan kan ik daar prima de race op rijden, denk je. Ja, dat ziet er gewoon strak uit, dus... Ja. Is er nog Zo. Dit is de bergcassette, zeg maar. Ja, 33. Afstand 5 uur, toch? 5 uur. Gemiddeld. Weet ik even niet. Ik denk
toch iets van 220 op. Weet ik niet zeker, de eerste 2 waren wat langzamer dan de laatste 3 volgens mij. Dus ja, dan rijden we echt wel met een beetje fatsoenlijke route 35 per uur. Ja. Zeker, dus keer 5 en dat ik 180 ben. Dus ik denk tussen 170 en 180 fietsen en 20 lopen. Ja. Ai, ai, ai. Kijk naar die overheid. Twee zakjes proberen. Ik heb het wel eens eerder gedaan, ook in een race. Dat werkt best goed. Alleen je krijgt gewoon bijna niet meer weg. Het is gewoon, het is niet zo dik als de gels, maar het is niet meer echt ding. Als je op het vlak hebt, iemand wat, komt continu fiets, ja, fucking hard. Aha. Zo fietst die 4 uur, fietst die 160 kilometer. Dus gewoon continu met de bomen. Jeez. Ja, dan loopt hij dan gewoon 42 hè. Ik ben echt wel benieuwd hoe hij het gaat doen in Jansel. Ja, en hij is voor de eerste keer dit jaar pro. Ja. Kom binnen. Ja, het is welkom. Hallo. Hoi. Hoi. Oh jawel, hij race dit jaar, dan was het pro. Nou, maar ja, tegelijk klaar. Ja. Ja. Dus het is hem niet aan. Dat is echt een... Ja. Nadeel van dit weer is dat je fiets weer moet poetsen. Ja, dat gaat. Ik heb wel eens naar gekeken, maar het zet niet echt lekker door of zo. Hè. Lekker. Over je ergel. Olaf gaat net iets makkelijk, want hij wil echt niet over de kop vallen. Het is veel te koud, man. Ik heb net al stiekem heb ik een kleine demarage gedaan, zodat hij zichzelf een beetje omwarmt. Ja, dat was wel lekker. Ja, ik ging even wat harder, hè? Ja, ik keek om, je stond stil. Ik denk, ik pak even de voorsprong. Ja, dat was lekker. Kan hij zijn lichaamstemperatuur een beetje bij... Deze is even wat warm, wat dikker. Heerlijk man. Het probleem is alleen de schoenen zijn ook nat. Dus ja, hoeveel tijd dit... Daarom zouden we dus deze, dan zo'n posefietsdingetje en dan in de zool.
Dat meen je echt? Ja, hier is toch ook open voor een goed idee. Nou, ik moet net gaan. Dat is niks klaar. Ik kreeg ze gewoon niet aan. Waar? Oh, dit. Voel je altijd zo debiel, joh. Die bruine tint is niet van de zon, hè? Dat is van de monnen. Nee. Wat doet het niet? Hè? Dat moet even gewoon een goede. Ik had in mijn zadelpunt, hè, dus het moet even gewoon dat punt, ja. Op zich vind ik dit geen slecht idee. Ja, je dan. Zie je nog git? Ik zie al dat vlinderslag ook niet altijd best is. Dit is goed, hè? Zo ga ik van start met vlinder. Even 10 slagen vlinder en dan ga ik pas zwemmen in het land. Zeg echt, dat doen gasten, hè? Zo leuk. Lekker. Goh, ik ben blij dat ik last minute nog even handschoenen had gepakt. Dat is een beetje. Lekker man. Duik ik gewoon op de achterbank. Hij is wel de hele tijd te klagen dat de 50 watt te weinig fiets. Oh. Dus mijn zone 0 begint pas met 270. Gekkigheid. Is this a coffee rice? Or is this soulfire? Ja? Fantastisch jongen. 33 gemiddeld. Echt, dat valt me nog mee. Kom op 165. Ja? Oh, we gaan er ons weer aan wagen. Bedankt, hè? Hey, dank. Lekker gefietst allemaal? Ja, dat wel. De laatste 2 uur waren goed. De eerste 2 uur waren ellende. Met de kou. Ja. Smerig is hij, hè? Man. Zo, jullie hebben ook een hele tocht erop zitten zo, hè? Ja, mooi man. Hebben jullie niet even een McDonald'sje nog gepakt ergens of zo? Nee, niet eens. Nou, ik had allemaal broodjes voorbereid en zo, heel, dus die is helemaal, Goed. helemaal klaar ervoor. Helemaal gespanjeerd. Wat heb je nu gereden? We hebben, ik geloof 150 kilometer gereden zoiets. Staat het erop of niet? Ja, 145. 145. Mooi kaartje ook. Ja. Kriskras. 34 gemiddeld. Nou ja. Er zijn dagen dat ik minder rijd. Ja. Sterkte. Ja, thanks. Maar je voelt je goed. Ja, ik maak het op de fiets. Het laatste stukje ging ook nog goed. Normaal heb ik ook gewoon moeite, maar vandaag niet. Lekker. Ja, een beetje zo. Maar niet veel. Namelijk de wind. De heenweg is 10, 11. Een beetje wind tegen. Ja. Veel wind, andere wind tegen. 2 korte rondjes op de boulevard. Die hebben wat op en neer gehouden. Maar het zijn geen echte hoogtepunten. En dat rood ga ik denk ik weg.
Tussen de 4 en de 410 kilometer. Wel onder de 255. Dus dan moet je wel onder de 410 kilometer. Ja. Meestal al 20, 25 graden. Altijd wind. Lekker man. Zin in? Ik ga niet regen. Wat zei je? Aha.